groetjes doen aan papa. En aan tante Danny, want die is aan het oppassen. Ja. Op Silke en op Marijn. Ja. En mama en aan Nikki. Aan mijn broer, aan mijn moeder, aan mijn vader. Ik wil de groeten doen aan oma. Ik ben Max. Ik ben Marcus. Ik ben Marnik. Wij twee doen de groeten aan Oranje. Aan Lego World. Aan Lego World. Hallo papa. Hallo papa. Hallo papa. Hoi, ik ben Albert en ik wil graag de groeten doen aan mijn vader en mijn moeder uit Zwolle. Ik woon op mijn boerderij en bij Nijenveen. Dan doen we de groeten Aan mama. aan mama in Arnhem. En we hebben het hartstikke naar ons zin hier, hè? Ja. Ik ben Enrique Ravensbergen. En Lego is echt cool. Dus allemaal volgend jaar komen. Doei doei!